Mira me. Zo, de trap ik weer. Dat was zo, nog één willen zien. Deze kijken. De camerabeeldje zo. Ja, waarschijnlijk dat ga niet goed. Dat wij zien ook niks. Ja. Is er iets voor u? Dat is een spannend. Wat je ook Als je dat weer doet, dan Buurtje.